Oké, wij zijn in Carrum Downs bij MyCare. Achter mij is het bejaardentehuis waar de mensen naartoe gaan als ze niet meer zelfstandig kunnen wonen. Vandaag gaan we op bezoek bij George Vlug. Hij runt hier de winkel, voor de Nederlandse winkel op MyCare. En hij woont op het park. We zijn erg benieuwd naar zijn verhaal. Komen jullie mee? Ik ga vaker visite bij de buren enzovoort. Koffie en whatever. Like I said, het is gezellig. En je hebt aanspraak. Er zijn 32 units. En ja, 40, 45 man, ja. In that part, in the village. In the nursing home was 70. Oh, hoe kom je erbij? We're looking for something in retirement. And somewhere where it's, waar we gezelschap hebben. Ik deed het winkeltje al voor die tijd. Ja, gewoon, het is goed uitgewerkt. We're happy. Ja, je buy de unit, de lease, de license eigenlijk. Je buy dat for your lifetime. En when je pass away, then the unit goes back to facility here and then they resell it. And you get your money back. 80% goes back to yourself and 20% is the lease. 250.000 at the moment. And you lose 2,5% per jaar voor 10 jaar geloof ik. Ik weet niet, ja 10 jaar. En dat blijft dus, maar de rest blijft voor jou. Het is een retirement. Niet als je nog aan het werk bent, dan niet. Once you're retired, yes. Oh, it's a reasonable figure. And yeah, we're happy. Je kan je huis verkopen, je hebt nog wat geld over. En ja, 3,20 en deze zijn $6 iets. $6 voor 3. Dankjewel. 1, 2, 3, 4, 3, 20. 1, 2, 3, 4. oh. Meer dan 18 jaar, because I'm doing dit al 18 jaar. Ja, I've been in charge, ik ben hier voor de laatste 12 jaar, 13 jaar. Dat ik inkoop dus en het winkeltje zelf doet. Ja. Elke dag van 10 uur tot 12 uur 's middags. Dus 2 uur per dag, 6 dagen in de week. En als er zondags iets te doen is in de hal, dan zijn we dus ook open. Maar gewoonlijk 6 dagen in de week, ja. Was ik 70, hè? Ja, 70, ja. Ik ben er dus nou bijna 78, ja. Zo. Retirement age. Ja, like I said, het is companionship. Het is mensen waar je kan praten van je eigen leeftijd. Toen we in ons huis zaten was wel leuk. Alles was voor elkaar, maar je zag niemand de hele dag. Ja. En dan sta je ook maar alleen. De kinderen waren aan het werken, je buren waren aan het werken. So. Ja, je krijgt visite vanzelf, maar niet elke dag. Dat is $24 bij elkaar. Ja. Voor deze? Ja. Ja, ik wist van het winkeltje en ik deed het al voordat ik hier kwam. Ik ben zelf vertegenwoordiger geweest voor 20 jaar meer, 30 jaar, voor Hollandse firma. Holt House. Oh ja, ja. Voor die tijd Rapsens. En daar ben ik altijd geweest. Dus ik wist van de producten af, ik weet waar ik ze moest halen en zodoende. Toen was er een opening hier, toen werd ik gevraagd of ik wou overnemen. Zo ja. En sinds die tijd ben ik hier. $2. $82. 50. Oké. Okay. 82.50. 83, 85. En 20 jaar in de village. 20 jaar in de village? Ja. Dat is een lange tijd. En 2,5 jaar op In hier de in hostel. India. Ja. Jee. Ja. Ja. I know. Ja. Ja. Wel, weet je wat ze was? Hij had een knee operation. En ik kon eigenlijk niks meer doen. Nee. Voor mijn eigen zorgen en zo. Ja, dus dan Ja. ben je naar binnen gegaan en Ja. daar Ja. zorgen ze goed voor je. Ja, absoluut. Ja. Ja. Zo. En vind je het fijn hier om hier te wonen?
Ja, het is alright. Je hebt gezelschap. Ja, and that is the main thing. Ja, ja. Yeah, if you praten wil, then you always have somebody that you can have a talk with. That's right, ja. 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 Waarom kwam je 20 jaar geleden hier? Wel, I don't know, we hadden de huis verkocht. En mijn man passed away, mijn dochter passed away. En toen hebben wij het huis verkocht en toen hebben we dat hier gekocht. En dat is een grote help voor mij geweest, allemaal hier. Ja. Je had geregeld gezelschap hier. Ja, absoluut. Ja. En ja. En vond je fijn om hier in de village te wonen? Ja, ik zou niet meer ergens anders kunnen wonen. Oké. Ja. You feel safe. Ja. En dat is een big thing, that you feel safe. Ja, ja, Hè? ja. That's Ja. right, ja. So, yeah. Well, otherwise, ik moest dit maar eens betalen gaan, denk ik. Ja. Dus klaar hier. Dan gaan we even bij mij thuis kijken waar ik woon. Nou hier wonen wij. En, kom in. Hier zijn we thuis. Het was zeker druk vanochtend in het winkeltje. Ja, maar het is vaak zo. Het ligt een beetje aan het weer, maar ja, vandaag was erg slecht weer. En we wouden allemaal graag binnen en vlug weg. Ja, en die moesten allemaal spullen hebben voor Moedersdag. Ja, sold a lot of croquettes vanochtend. 3 hier in Victoria en Van- eentje in Queensland. Ja. Ja. Kilsyde en dan Margriet in, Ook in Kilsyde. ook Kilsyde, ja. En Montrose. En Montrose. Mm. En dan in Queensland. En er zijn er andere dus in Sydney, ik weet het niet precies. We Maar hebben dus een goede 6 jaar op de wachtlijst gestaan. Want toen was het wel vol. Maar nu is de wachtlijst niet zo lang meer, zoveel is. Maar ja, een hoop mensen die komen kijken en die zeggen, I'm not ready for this. En als ze ready zijn, dan is er niks available. Dus wij hadden in ons hoofd om de naam neer te zetten en als dan iets kwam, dan we just make the move. Maar ja, het heeft ook wat jaartjes geduurd, dus we hadden tijd genoeg om erover. Nooit of je ready bent, maar je moet gewoon doorhakken en doorzetten. je moet die move dus maken terwijl je fit genoeg bent en jong genoeg om het te doen. Want als je op een latere leeftijd komt, is het moeilijk om vrienden te maken, of moeilijker, let's put it that way. Om vrienden en kennissen te maken en dat je get settled in. If you're younger, it makes it easier. Ja. Dat is eigenlijk. En waar we binnenkwamen hebben we de slaapkamers. Dat is 1 slaapkamer. Dit is onze slaapkamer waar we slapen. En die andere slaapkamer is ook een slaapkamer, maar daar doen we de computer en de naaimachines. We hebben allebei spullen om ons bezig te houden. Ja, dan gaan we dus verder door de huiskamer en hier hebben we dus de dining room of de eetkamer. De badkamer en de wc. En hier is door naar de garage. Dus we kunnen droog binnenkomen. Kamer. Tylko dać. Oké. Kinderen en kleinkinderen. Wonen die? Allemaal rond Melbourne. In Devon Hills en Croydon en Lynbrook. Oké. En hier hebben we dus ook de keuken. Waar we eten koken. En klaarmaken. Maakt u veel Nederlandse dingen klaar? Ja. Wel minstens de helft ongeveer. Ja. Ja. Maar ja, dus, want we zijn allebei Nederlander, dus daar houden we wel van. Ja. Ja, maar jij dat. Oh. Ja. We hadden besloten om, ja, we zijn Nederlandse afkomst, dus om ook
bij Nederlanders gaan te wonen. Ja, we vonden het ook wel fijn dat we de hond hier mee mochten brengen. Want sommige plaatsen mochten dat niet en hier wel. En dat was voor ons ook belangrijk. Want voor ons is die part of the family hier goed, dus we hebben niet verder gekeken. Nee. En uw ouders waren die in een Australisch... Ja, ja. En als je nou het verschil gaat zien tussen Australisch en een Nederlands huis, wat ziet u dan? Het winkeltje. Ja, het winkeltje, maar voor de rest het is niet een hoop verschil. Het is alleen, daar zie je geen Nederlandse mensen, het zijn Australiërs. En ze hebben ook niet allemaal een winkeltje. Ja, ze hebben wel een winkeltje, maar meer als een milkbar. Dus waar je dus iedere dag brood en melk kan kopen. En dat was alles. Tenminste, dat is waar mijn ouders woonden. Ja, en dan doen ze natuurlijk ook geen Nederlandse activiteiten. Nee, nee. Maar is dat belangrijk voor u, dat ze hier Oh ja, ja, ja. Dat niet voor iedereen natuurlijk. Maar voor ons wel, dat we ons eigen bezig kunnen houden. Want ja, je kan niet stil blijven zitten. Nee. Al met al, onze beslissing van 8 jaar geleden is goed uitgepakt. We zijn heel gelukkig hier. Here we are behind the scenes at the Melbourne International Flower and Garden Show. We've got the Philip Withers designed show garden and it's Saturday afternoon. It's all got to be ready by Monday. So there's a little bit of tension in the air because to do an award-winning garden that 100,000 people are going to look at next week, there's a bit on. The game is on. There's 7 other show gardens. Now's the time to perform. Now's the time. 15 people have all got to work together and pull this off. Let's see how Phil's going. Phil, how's it going for you? Yeah, we're going all right. I mean, we were planting quite early, so I feel like we took a few, big steps early Thursday and Friday by getting a fair few plants in. Now, hopefully, by the end of the day, we'll be looking, quite pretty in that regard. So, in terms of timing, feeling quite all right. Obviously, there's a lot of pressure, but yeah, all good. Is there a special tip for plant placement? I think just, obviously step back and make sure you have a look. People can rush it, especially in these sort of shows. Like time, obviously, is the precedence. Yep. You can easily sort of throw things in, but you've really got to step back, have a look at it. Make sure you've got the right team involved, make sure you've got the right combinations of people, plants involved, the rest, you can quite easily go astray. What's your biggest concern? I think, especially sort of facing out north, we've got a few things to think about. Obviously, well, the possums, there's a lot of things, there's also the sun, like we've got to make sure our flowers look tip top because if, come Tuesday afternoon and our flowers are drooping, we haven't watered them or we've let the sun hit them. Well, here's your plan, Phil. How much of this are we sticking to? I think we make sure that we get all the structural elements in terms of, all the trees are obviously placed as per plan, even some of those taller shrubs. We really get that structure right and hence why we plan it out to the nth degree. We do look at it, I look at it to trigger my memory on a lot of things and so will Dan, but, overall we'll go towards the end and get a little bit freehand or else it becomes, you get a bit lost in it. Simply, it's a big garden. Pretty hard work while we're here, like it's 10 days and all the guys are flat out, but it's very rewarding. We're here at 7 every morning and we usually leave at 6 or 7 at night, so they're pretty long days, but it's rewarding. You get to check out what all the other landscapers are doing, which is good. It's a good chance to showcase your skills. Yeah, in an environment like this, it's pretty cool. I really feel proud of these guys. They've given their lives up for the last 10 days and there's still a fair bit to go. This is absolute dedication. There's no football, there's no Grand Prix. They're staying here and working from dawn till dusk. We might just go down now and have a look at what else is going on with the other stands.
So let's go. I've got with me here Brent Reed from Candio Design, who also works with Semken Landscaping, who do the construction. Now Brent, you've done a few of these shows now, haven't you? I think this is my 17th show involved, whether it's building, designing. Wow. Yeah, I started off here 20 years ago, shoveling mulch and just helping Semken out. So, And what sort of changes have you seen? dramatic changes. It's got bigger, bolder, budgets have got bigger, sponsors have come on board. People have really embraced the show over the last sort of 20 years, and yeah, everything, you know, you can be pretty brave. Yeah, look, the garden is an urban Melbourne garden and it's inspired by the CBD. So the garden's all designed on the grid of the streets of the city, and these are to represent laneways. But I also just want people to think a little bit about how they can use plants, whether it's on a rooftop or in a tiny little alleyway, or just adding more greenery to the city. And you know, Melbourne is the garden state, or was the garden state. We're very proud of our gardening. We just need to get back to that a little bit and find some fun new ways to use plants. People will either love it or hate it, and we kind of knew that going in. Like, I was decided to be a bit brave and do something like completely different than what we've done in the past. And yeah, look, it is brave. Will people love it? I don't know. Will they hate it? I don't know. I'm sure there'll be some people going both ways, but I love it. I'm passionate about it. I'm not the only person that's poured my heart and soul into this. You know, everybody that's working here is bleeding for this garden. You know, there's guys been working for 2-3 weeks beforehand building these planter boxes. So A, you've got to respect them and you've got to really care for that. And B, just getting them built off site so we can come in, bring them in, drop them in, and then start building a garden around it. I have Emmeline Bowman here with me from STEM Landscape Design, who has really only been in business for 6 months, is it? Yeah, it's that. I started in August and yeah, here I am. I thought I'd give the garden show a try and got in, and yeah, it's starting, so. And you've got an entry in the boutique competition, which is a garden that's 25 square metres. Yep. And tell us a little bit about what you're doing. Well, this will become a habitat garden. It's using all the principles of an environment or an ecological setting where I've incorporated all Australian native plants and even incorporate animal species as well. So it's about sort of a conservation effort, looking into Australian native plants and bringing them all together and having it a space for humans to sort of, I don't know, be in it as well. Okay, now you've got lots of things to do. There's only 3 days before judging. Yeah. How do you think you're going? You on track? It's the pond that's taking me ages. The pond, the water feature. The water feature is course. taking me ages. But hey, it's worth it. It is worth it. There's still a lot of tweaking, and I still got to do the vertical wall units as well. But I mean, that's the garden show. You're gonna highs and lows. Hey, I love the finish on the timber and also on the decking. Can you tell us a bit about those? It's just a stain and then a cerusing paint over the top, and then I put a stain, so it's looks incredible. fantastic. And you can see, like, that was it originally. Wow. And that's it turned old, so. Wow. What have you learnt from doing a garden like this? Attention to detail. Detail is a big thing. And being very, very organised. Organisation, every day have a set of rules and try and get them done. And if you don't get them done the next day, try your hardest to get it done the next day as quick as you can, and then get back on track. I hope you've enjoyed our behind the scenes look at the Melbourne International Flower and Garden Show. It starts on Wednesday. That's when the real action begins, 29th of March till the 2nd of April. Hope to see you there.
Australië en bushfire, ze zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. En dus is een organisatie als CFA hier in Victoria, de brandweer, super belangrijk. Het is een organisatie die zijn weerga niet kent. Ze hebben honderden, duizenden vrijwilligers en ze zijn ook een van de grootste ter wereld. En in die top van die organisatie zit een Australiër met Nederlandse roots. Zijn naam is Lex de Man. Hoe gaat het? Heel goed. Ja. Ja. Lex, je werkt bij de brandweer? Ja, ik werk met de brandweer. CFA? Ja. Wat is precies je functie daar? Ik ben de directeur of training en vrijwilligers, volunteers. Training en volunteers. Ja. En dat is best belangrijk bij CFA, geloof Ja, ik, hè? ja. Wij hebben 57.000 vrijwilligers, volunteers. 57.000, ja. Dus, ja. Dat, en die moet jij allemaal managen? Ja. Het is heel druk, altijd. Ja. Yeah. En waar liggen jouw banden met Nederland? Mijn moeder, ze komt van een klein plaats in Beekendonk in Brabant. En mijn vader komt van Amsterdam. You have to put your suit on? No. So puts the siren. They will come. Yeah. These people that just came in, they're volunteers? Ja, absoluut. They don't get paid? Nee, they just, betaalt niks. Nee. Ze laten hun werk vallen? Ja. En dan rennen Kan van thuis of van werk. Ja. Hier in de truck en op de vuur. Ja. En dat is hoe CFA werkt? Ja, dat is CFA. Ja. We hebben 1220 fire brigades. Ja. In de hele stad. En ja, we hebben er altijd. Elke dag. Wij hebben elk jaar bijna 45.000 calls met de volunteers gehad. It's amazing. Yeah. If je bent in de CFA, in de brandweer hier, is een klein bit of status. Jij bent een volunteer, vrijwilliger met de brandweer. Mensen in de stad, denk je bent heel goed. Hoe vaak ben je terug geweest naar ik heb 17 keer terug naar Holland gegaan. Nou, dat is genoeg. Ja, ik heb veel tanten en ooms in Holland. En de familie is heel voor ons hier. Yeah. Ik vind het heel fijn naar Holland gegaan en met de familie. En 4 dagen geleden, ik heb een niece gehad hier. Yeah. Voor een maand en zij heeft terug naar Holland gegaan. Zeker, je moet elke dag werken en werk hard. Ja. Ik vind het goed om iemand te ontmoeten die zo goed in de Australische cultuur zit, met zo'n belangrijke organisatie. Die ook nog Nederlanderschap in zich heeft. Ja, maar ik kom van een familie van Nederland. Mijn moeder en vader hebben hier gekomen. Yeah. En mijn vader heeft altijd gezegd dat je moet helpen, de community. Yeah. En zo ik heb de brandweer gekomen. Yeah. Dus dat was omdat je vader zei, ga jij dat maar doen? Ja, mijn vader heeft ook dingen in scouts en zoiets. Yeah. So, yeah. Super. Dankjewel. Ja? Ja. Thank you. Put on a bit of a show for you, so you just turn it on. You did well. Did well. You could almost put money on it was going to happen. What was it, an alarm? No? Alarm? Yeah.